Vorig jaar mocht ik voor de serie Ik ben pro een jaar lang meerennen in het praktiekonderwijs. En toen kwam de corona. We binnen nog 9 maanden verder en er is een soort bad. Zo hebben we een soort verhaal vanuit het mbo over het gebrek aan stages. Ik ben dan ook heel benieuwd hoe het te vast zit in het praktiekonderwijs. Het onderwijs dat grotendeels draait om stagerennen. Slaagt het dus gewoon om de leerlingen op rit te houden? Hallo Sita, hoe is het hier? Nou, wij zijn blij dat we er weer binnen, hè? Dat we hier maaien en bleeuwen kennen, hè? Zat het nou lieket. Maar ja, het heeft de oude ronde maanden eigenlijk wel heel hectisch geweest. Van thuisonderwijs tot onpaste roosters. Nou ja, op dit moment zien we natuurlijk het hele gebeuren met mondkapjes. En ja, een deel van de leerlingen draagt het wel en een oordeel. Nou, die is daar wat ziekend in. Maar ik denk, ja, het grote verschil tussen maart, april, mei en nu is wat ik zelf wel onder ben verneem, dat ze in het begin toch zelf ook wel wat angstig waren. En ja, want wat houdt het dan in als er zie ik wust en hoe zie ik word ik dan? Ja, nou we weer begonnen binnen dan en dat leven zich weer hervat hier op scholen. Ja, just ik wel dat gaande wij de afstand wel eens wat vervaagd, dus die orometer is best wel heel dreig in het onderwijs om dat te handhaven. En ik ga maar nou bij de praktijkvakken als er even niet wat uitlezen was. Dat is heel dreig. Ja. En wat voor impact had deze crisis op je leerlingen? Nou ja, ik heb me wel zorgen maken over sowieso over de effecten van wat doet dat eigenlijk maar bij als ze zo lang net naar school gaan kennen. En dan heb ik het helemaal net over het oprennen van achterstanden, maar wel van wat voor effecten heeft het op bijen, op jongeren, als ze uit hun groep helpen worden. Want ja, nou, we weten wel van de oude periode dat mensen een heel erg eenzaam field hebben. En ja, ik denk als ik zus naar de jongeren hier op school, die heel cool gewoon nodig. En waar kon ik echt wel onder ben vernemen toen ze kwamen, we kennen een school, wat hebben we dit mist? Ja. Ons gewoon het gewone leven. En ja, dus je toch wel dat het nabijwezen en het contact hebben, ik maar de docenten. Ja, dat is toch wel, dat heeft wel meerwaarde. Ja. Sita beneemde het al. De orometer is op een school van praktiekonderwijs soms heel dreig. Ik ga me vaak afvragen hoe dat mat. De scholen binnen daar en ik ziekje in. Op sommige scholen is er een mondkapjesplicht, op andere scholen alleen nog een advies. En dus ook de ruimte om je eigen afwegings te maken. Die ziektocht smiet hoe dan ook dilemma's op. Meneer De Vries, we staan natuurlijk nog in het praktijklokaal. Maar als je nou praktijkles aan wil, hoe doe je dat nou in coronatijd, maar die orometer? Ja, orometer is eigenlijk in de praktijk net haalbaar. Sommige leerlingen kun je iets uitlezen van afstand op die orometer, maar heel vaak ook net. Het moet even duidelijk scanlitten worden, maar ook soms hulp hebben ze nodig. En als je iets nieuws wil maken, bijvoorbeeld je bent in een soldeerhoek bezig en het is heat en je vindt het spannend, ja, dan kan de docent wel op een orometer in steken, maar dan doe je jezelf er net heel nog wat aan. Dus dan ja, had je soms hulp van docent van dichtbij nodig. Dan pak je ze wel eens letterlijk met de hand beet en doe je het samen. Of mijn elektrische figuurzaag. Ja, dat kiest net op orometer. En ja, het is kies evacueren. Maar ik wil de leerling wat leren. En net de veiligheid boven alles dan, in die zin? Ja, want als we met de hand nu zitten in de zaag, dan hebben we dat. En dan heb je een angstige leerling. Die misschien net meer dwars te proberen. Het bloedt altijd een beetje spannend, maar ik kies ervoor om de leerlingen boven de oordingen te leren. Dus als ik dit om leerlingen te helpen, dan vervalt even die orometer. Als dat maar is, zolang het kan, dan houden we het wel die orometer onder. Ja.
Hey Wout, hallo. Hey, een mondkapje voor? Ja, welkom. Ja, zeker. Zou je mondkapje voor willen doen? Natuurlijk. Hartstikke fijn, dankjewel. De aanroende tijd is er een soort in het Nijs-West over de grote stageproblematiek in het MBO. Haast 19.000 leerlingen zitten zonder stageplak of leertraject. Geldt dit ook voor pro-leerlingen? Nou, dat valt op zich mee. Na leerjaar 3 is het ongeveer 50% van je onderwijstijd is stage. Dus daar hebben we al veel tijd in gestoken en dat gaat eigenlijk nog best wel heel goed. Met uitzondering toch van de horeca, hè. Die passen het zelf ook aan. Je hebt meer afhaal of wat dan ook. Dus dat valt nog wel uit. En we zitten nu wel met leerlingen op een begeleide stageplek waar meer kwetsbare mensen rondlopen. Die zeggen van ja, we kunnen dat nu even niet hebben en daar hebben we ook alle begrip voor. Maar ja, dan moet je wel op zoek naar iets anders. En hoe lossen jullie dat op dan? En wij lossen dat voor die groep op met de arbeidstraining. Dat hebben we hier al op school voor de eerste en de tweedejaars. En die leerlingen, dat hebben we nu uitgebreid. En dat zijn dingen als het maken van kerstpakketten of kaarsen, keramiek, shirts bedrukken. En dat vinden ze over het algemeen ook heel leuk. Dus dat hebben we uitgebreid. Het kan ook zijn dat ze in de reguliere les worden opgevangen. Maar het hangt ook echt van de leerling af. Want niet alle leerlingen doe je daar natuurlijk een plezier mee. Dus waar je dan naar zoekt is van oké, als het dan niet zo kan, hoe dan wel? Want er zijn bepaalde sectoren die het nu heel zwaar hebben. Dus leerlingen die stage lopen in de horeca, wat dan stopt. En dan probeer je toch met die leerlingen ook in gesprek te gaan van als dit dan niet nu even de plek is om wel aan die competenties te werken, waar dan wel? En dat valt natuurlijk niet mee voor die leerling, want die zegt ja, maar ik wil de horeca in. Nou, dan is het toch die gesprekken te voeren van oké, waar kunnen we dan nu tijdelijk toch nog wel aan diezelfde competenties werken, maar misschien in een ander beroepsprofiel. Maar kun je daar ook een voorbeeld van noemen dan? Als ze niet in de horeca actief kunnen zijn, in welke tak van de sport zouden ze dan wel actief kunnen zijn, zodat ze toch met diezelfde competenties aan de gang kunnen? Ja, kijk, het is wat we binnen het praktijkonderwijs heel eigenlijk je richt je op vaardigheden en op competenties. En een vaardigheid is hoe maak ik die salade. Maar de competentie is bijvoorbeeld ook van het op tijd komen, kunnen samenwerken, omgaan met tegenslag, het toch nog een keer opnieuw moeten doen. Dat zijn dingen, daar kun je natuurlijk ook prima aan werken binnen een andere tak van sport. Je geeft aan van nou, er vallen een aantal stages wel uit, maar een aantal stages kunnen ook gewoon door blijven gaan. Als we naar het mbo kijken, die hebben heel veel problemen om stageplekken te vinden. Hoe kan het dat jullie daar niet echt tegenaan lopen? Nou, kijk, ik kan natuurlijk alleen maar kijken naar wat wij doen om zoveel mogelijk plekken te verkrijgen en te behouden. En dat is toch heel veel contact. We hebben een stagebureau waar veel mensen werken die een groot gedeelte van hun tijd ook bezig zijn met het onderhouden van het netwerk. En dan ook echt kijken naar wie zijn die bedrijven, dat het ook bedrijven zijn die ook snappen dat ze zich net een beetje extra moeten inspannen als voor de leerlingen misschien wel van het mbo. Onze leerlingen vragen voor de docenten, maar ook voor de stagebedrijven net een beetje extra. Nou, dat zijn dan ook wel bedrijven die misschien net een stapje harder willen lopen om toch iets te vinden voor die leerling, want die snappen dat die leerling niet thuis moet komen te zitten. De stageproblematiek liep het dus mee te vallen in het pro. Doch binnen de vanzelfs wol verhalen te vinden. Simon is hier een voorbeeld van. Hij mocht van squallen en zo vanaf deze simmer on het werk bij een supermarkt op Skielge. Maar door de crisis rent het nou dochs oors. Hey Simon, normaal was jij nu aan het werk geweest, maar je zit nog op school. Hoe zit dat? Ja, het was allemaal al zo goed geregeld. We hadden een contract geregeld. Ik zou gelijk mogen beginnen. Ik zou kunnen beginnen, ja. Alleen toen kwam corona. Mijn ouders die hebben heel goed overlegd met mijn baas en met mijn school. En mijn baas die had het best wel moeilijk qua geld en dat soort dingen. Ja. Dus daarom vonden ze het gewoon beter voor mij dat ik gewoon nog een extra jaartje naar school ging. En wat vind je daarvan? Ja, ik vind het wel een goede beslissing. Want dan kan mijn baas gewoon de rest gewoon uitbetalen en ik kan gewoon gratis voor hem werken, zeg maar, stage lopen. Ja, want je hebt dus nu nog gewoon een jaar lang extra stage. Ja. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Wat maakt het jou eigenlijk uit wat Zwitserland doet? We praten direct even bij Simon. Hij is zo aan het werk, maar door de coronaperiode is dat net rollen. Dus hij krijgt als het ware een extra uur op squallen. Ja. Kun je er dan niet nog van zwijgen dat Simon toch gemotiveerd blijft op squallen? Ja, dat valt voor hem nog wel te helpen. Hij doet hier de autotheorie. Hij gaat, 's middags gaat naar Haanstad te rijden.
Maar het sociale gedeelte, wij behandelen hier zeg die dingen als budgettering, als hij stond die idee ondervregen, wij helpen in taslagen waaien, dan was die verzekering in betaling, wat kost het dat? Nou, heel zo'n ding. Bij Simon als begint 18-jarige mathematisch het en dat is goed voor hem. Wij hebben goed contact met de ouders hebben goed contact met het bedrijf, wij zorgen dat we contact hebben met het bedrijf. En Simon natuurlijk. En daar is een draaihoekje en dat draaihoekje is van groot belang. En ik kan me ook zo voorstellen dat je dan ontzettend baalt. Je hebt een contract getekend, ziet er allemaal hartstikke goed uit. En dan krijg je dat je toch nog een jaar extra moet stage lopen en naar school moet. Ja, dat is wel lastig. Ik zag het helemaal voor me dat ik geld ging verdienen voor later. En, dat moet nu even een jaartje verzet worden, maar dat is even niet anders. Hey,